Vlak voor mijn geboorte verhuisden mijn vader en moeder naar het noorden van Friesland. Ze gaven mij een Friese naam en een Friese geboorteplaats stond in mijn paspoort vereeuwigd. Al op jonge leeftijd verlangde ik naar een plek ver weg van Friesland. En op mijn 18e vertrok ik de Afsluitdijk over naar Amsterdam. Ruim 10 jaar later denk ik steeds vaker terug aan die plek aan de andere kant van de dijk. Samen met mijn vader en zijn schip de Eestroom keer ik terug naar het Friesland waar ik vandaan kom. Nou, mooi pijl hoor. En motor starten? We zien wat er gebeurt. Huh? Sinds doet hij het niet. Dat doet hij niet. Het zou wel wat zijn. Vanuit Bartleheim varen we in een maand tijd dwars door heel Friesland heen en ontmoeten de mensen hier. Wat beweegt hen om hier te wonen? En wat maakt het dat mensen zich juist hier zo thuis voelen? Wat vinden jullie ervan om in Bartleheim te wonen? Leuk, je hebt een grote tuin en leuk. Je zit aan het water. Alleen soms als je wil afspreken, dan is het wel een beetje... Want in Oudkerk wonen zeg maar al je vrienden en zo. En ja, dan moet je eerst rijden of fietsen of zo om er te zijn. En als het hier heel warm is, dan kan je hier wel mooi zwemmen. Maar als het koud is niet. Nee. Ja. En als het heel koud is, als het slecht weer is er niks te doen. Als het heel koud is, dan kan je hebt hier gewoon schaatsen. niks verder de rest. Je hebt hier gewoon niks. Maar als je wat van in de tuin bezig zijn en op het water zijn en in het water zijn, dan zit je hier goed. Bijna een beetje, hoe zou je dat zeggen? Een beetje raar of zo, op zo'n dag op onderzoek te gaan waarom Friesland zo aantrekkelijk is. Als je nou om je heen kijkt. Dat Friesland eigenlijk te mooi is, bedoel je? Op deze dag beantwoorden eigenlijk alweer vragen, vind je niet? Als je zo om je heen kijkt. Waarom je hier zou wonen? Toch? Vergeet je van de gure november. Kennen jullie elkaar allemaal al lang, of niet? Ja. Zijn jullie allemaal vrienden van elkaar? Ja. En wonen jullie allemaal hier in het dorp? Ja. Nee. In een wieren. Hij niet. Hij heeft hier wel gewoond. Ja. En wat vinden jullie ervan om hier in Friesland te wonen? Leuk.
Samen met mijn zus Marieke en mijn vader en moeder groeide ik op in Bartlehiem. Van kinds af aan gingen mijn zus en ik een andere kant op. Ik de poort uit rechts richting Leeuwarden. Dromend van een wereld met nog grotere steden. En zij de poort uit links, richting het nog uitgestrektere noorden. Wie kan nou zeggen dat hij zo'n oprit heeft? Zo'n oprit als jullie hebben. Ja. Ik hou hier van de ruimte om me heen. Dat wijdse, dat weinig mensen om me heen. En toch contact. Er komen hier dagelijks zo mensen over de vloer. Maar toch kan je hier ook helemaal afzonderen. En toch je ding doen. Je hoeft je niet te verstoppen en toch ben je alleen. Ik kijk soms best wel op tegen hoe jullie hier wonen en zo. Waarom? Ja, weet niet. Ik vind het altijd wel heel mooi. Maar voor mij voelt het ook een beetje een of andere manier onbereikbaar, denk ik. Maar waarom, weet ik niet. Want... jij hebt 10 jaar gestudeerd. Ik ben maar een domme... In die zin, ik ben niet dom, maar ik heb niet gestudeerd. Nee, dat is het verschil. Maar ben jij daar dan jaloers op? Ja, ook wel. Of jaloers? Ja. Als ik het overnieuw zou mogen doen, dan zou ik ook misschien wel gestudeerd hebben. Dus, maar dan weet je dat wel dat je leven er heel anders uitziet. Want dat je dat hier, wat je wil studeren, dat je dat niet hier kan doen. Dat je dan ook ergens anders was beland. En dat je dan ook niet had gewerkt, geen geld had verdiend. En dat je hier ook niet zat. Mijn vader en ik hebben het gevoel dat we mijlenver varen. Op het IJsselmeer herinnert alleen de Afsluitdijk in de verte ons eraan dat we nog steeds in Friesland zijn. Kijkend naar de auto's die over de dijk rijden, vraag ik mij af waar onze verlangens vandaan komen. Om altijd naar de overkant te willen reizen. Misschien is het wel zo dat je onderweg met de E-stroom overal een beetje thuis bent. Thuis waar het water je brengt. Waar voel je je thuis? Ja, hier. Hier is een beetje groter. Welke hier? Ja, hier, ja. Ja, ik ben thuis in... dat is wel iets. Ja, ik ben thuis op de Reichenau, dat is zeg maar in Zuid-Duitsland. Ja. Ik ben thuis in Kleef. En ook een beetje thuis zeg maar in Lübeck. Want zus van mij en vrienden en ja, overal iets en overal niets heeft ooit iemand gezegd. Dat treft het heel goed. En je hebt nooit last van heimwee? Yes, I'll admit that I'm a fool for you, because you're mine. I walk the line. We hadden eerst een kleinere camper en dan gingen wij 3 maanden op stap. Toen werken we nog allebei nog. Ja, maar ook wel toen we niet meer werkten, gingen we daar heel lang mee op stap.
En dan zetten we de camper op de oprift van waar we woonden. En dan sliepen we er nog in. En haalden we alleen de post op en dan gingen we alweer weg. Dus toen hebben we gezegd, nou verkopen we het huis maar. Want dan, ja. Waar voel je je dan thuis? Hier. Waar bedoel je? Nou, hoe zit dat dan? Is je camper dan je thuis? Ja. Dit is onze casa, zeggen we dan. Ja. Ja, dit is ons huis. Wat is er zo mooi in deze camper? Ja, gewoon, dit is ons, ja. Dat er wielen onder zitten. Ja, ook wielen onder zitten. Maar ja, goed, ja, het is gewoon... Maar hoe bedoel je dat er wielen onder zitten? Nou, dat is de vrijheid. Dat is net hetzelfde als je op een boot woont, denk ik. Dat je weer weg kan. Ja. En dat je niet op één plek vastzit. Ja. En dat gevoel vinden wij mooi. En dat is misschien wel ons thuisgevoel. Alle schepen, alle schepen, alle schepen. Dit is de centrale meldpost IJssellichtgebied van Rijkswaterstaat met scheepvaartbericht. Dit is de windwaarschuwing voor het Markmeer en IJsselmeer, zuid tot zuidwest 8. Heel schouwbeukjes zoals twee. Leuk hè, Jan en Vrouwtje met z'n tweeën op het ijs. Dat hebben hun ook gevonden. Wij hebben hier een Lemmer groot centrum. Ja. Ik ben blij hier in Friesland. Waar kom jij vandaan? Ik kom uit Bartlehiem. Ja? Dat is een klein plaatsje bij Leeuwarden. Ah, ik dacht misschien het is buiten Nederland. Nee. Ah. Het is in Hoe Friesland. noem het? Bartlehiem. Bartlehiem. Kan jij spreken Fries? Niet. Nou, ik kan het verstaan, Okay. maar ik spreek het niet zelf. Het is moeilijk taal. Ja, het is Friese taal het is, is erg moeilijk. Zijn dat je opa en oma? Ja. En de rest van mijn familie, mijn vader, mijn moeder, 2 zussen, 1 broertje, klein broertje. Daar, vlakbij kan man. Daar, vlak. Oké. Ja, ik wil niet terug naar Syrië. Hier is beter volgens mij. Hier is mijn droom. Ja. En aardig mensen, mooi natura. En mijn droom, ik vind het hier. En ja, waarom ik moet terug naar Syrië? Ik mis naar Syrië, maar ik wil niet terug en blijf daar. De situatie daar is niet goed, Ja. slecht voor iedereen. Ik bedoel niet voor christelijk alleen of voor moslim alleen of voor ergens anders. Nee, voor iedereen. Mensen, alle mensen. Voor iedereen. Een Ja. slechte situatie. Ja. Ik wil niet slecht worden, maar mijn country is niet goed. Ja. Is niet goed. Wordt Nederland, of misschien Friesland, wordt dat op een gegeven moment je thuisland of zal Syrië dat altijd blijven? Je bedoelt
We wonen in een huis, zelfde jullie of nee? Of Nee. als Syrisch wonen, zo je bedoelt? Nou, als ik stel dat ik je vraag waar kom je vandaan, zeg je dan Syrië of zeg je dan Lemmer? Oké, Syrië, ja, Syrië, ja, zeker. Dat is mijn eigen country. Ik kan niet zeggen ik kom uit Lemmer. Ik ben niet hier geboren. Maar ik kom uit Syrië, maar op dit momenteel ik woon in Lemmer. Ja, maar ik heb een vraag voor jou. Als jij gaat vluchten van Nederland naar bijvoorbeeld Amerika. Als iemand komt bij jou, dan hij vraagt voor jou, waar kom jij vandaan? Jij zegt Washington of Las Vegas of zegt Nederland. Wat jij zegt? Wat ga je zeggen? Ja. Nederland, zeker. Wij ook. Nee, zeker Syrië. Misschien is het wel zo dat je niet altijd alles in de hand hebt. Dat de plek waar je vandaan komt niet de plek is waar je naar terug kunt keren. Dat je stil ligt vanwege een storm en weer vaart als die storm gaat liggen. Voorbij Workum lijkt het vaarwater allemaal smaller te worden. Mijn vader draait hevig aan het stuur en lijkt in zijn sas. Soms ben ik bang dat we onszelf met de spits klem varen. Zo, ik ga maar boven schuren. Hoe voelt dat nou om je eigen huis te maken? Geweldig. Geweldig. Ja? Ja, geweldig. Dat kan ik me wel voorstellen. Het duurt wat langer dan ik dacht allemaal. Want ik dacht in het begin, nou, dat is zo klaar. Maar dat geeft niks. Dat geeft niks. Toen ik 17 jaar was, toen ben ik vertrokken. Waarom? Ja, je wou wel eens wat anders eigenlijk, hè? Je zat eigenlijk in het dorp en het, niks mis mee voor de rest natuurlijk, maar ja, je bent jong en je wil wat, zeg ik maar. Dus weg, ja. Friesland is voor mij thuis. Het is wanneer je van vakantie... Ik ben vorige week in Sri Lanka geweest. Wanneer je van vakantie terugkomt... je gaat weer over de Afsluitdijk of je komt door de polder weer voorbij Lemmer. Dan denk ik van ja, ik ben er weer. En het is niet de provincie Friesland, maar het is het gevoel. De boeren die gaan maaien en dat je dat weer ruikt. En mijn vader is zelf ook boer en de koeien die naar buiten gaat. En altijd, het is wel het seizoen lente, zomer, dat je de festivals, de tentfeesten, de dorpsfeesten, alles begint weer. En dat is Friesland. Ik kom uit Colombia, Zuid-Amerika en dat betekent, dat zijn mijn roots. En dat zie je in persoonlijke trekjes, zie je het soms wel een keer terug in nonchalante houding of iets anders. Maar verder merk ik wel dat, nee, ik kom hier vandaan. Hier ben ik opgegroeid, op de Skelter, op de traptrekker, tussen de koeien. Toen ik 9 was, reed ik al op een trekker.
Als mensen zeggen van, hoe voelt het als je bent geadopteerd en je bent een beetje anders. Ik zei, ik heb me anders gevoeld. Ik ben een Fries. Ik werd vroeger wel bij een tentfeest in Bozem of in Heeg of waar ik ook maar was. Dat mensen bij de snacker bij me stonden en zeiden van, waar staan we nou hier, zwatte? Dat ik dan plat Fries terug begon te praten. En dat de jongens dan zeiden van, oh sorry, ik wist niet dat ze dan een Fries wist. Klaar. Geraakt, toch? Dit is wel een vader zo leuk. Toch? Fietste op een gegeven moment naar de middelbare school, langs de Broekermeerdijk en daar voer toen een sleepbootje. Tweecilinder industrie erin. Zo heel langzaam zo. Toen dacht ik, shit, dat is leuk. Zo heel mooi zo naast de fiets. Altijd zo naast gefietst. Maar langzaam maar zeker kom je er dan een beetje mee in aanraking met het varen. Een huis wat kan bewegen vond ik altijd wel al zo'n soort vanzelfsprekend. Nooit gedacht in een huis of in een huis wonen. Gewoon nooit aan gedacht. Het thuisgevoel, dat is voor jou, dat heb je niet later aangeleerd. Dat zit gewoon een soort in je DNA, zeg maar. Ja, als je naar buiten kijkt, het landschap, dat zit er bij jou niet, dat heb je niet je eigen hoeven maken of daar heb je niet aan hoeven wennen of daar heb je niet over nagedacht van nou vind ik het mooi of vind ik het lelijk. Dat is gewoon eigenlijk wat je gezien hebt toen je voor het eerst je ogen opendeed, zeg maar. En waar je voor het eerst langs gefietst bent toen je voor het eerst naar school ging. En de mensen waar je mee gepraat hebt toen je voor het eerst leerde praten, dat zijn de mensen in die omgeving. Dus dat is een soort dat ken je als je broekzak. Bewegen door het landschap dat je zag toen je voor het eerst je ogen opende. Dat je achterlaat om nieuwe landschappen te ontdekken, omdat de wereld zoveel groter is dan dit ene landschap. En heb je wel eens een voorstelling gemaakt hoe het was geweest als je ergens anders geboren was geweest? We houden allebei heel veel van paardrijden en als we dan bijvoorbeeld in Rotterdam of zo wonen, daar is niet zoveel ruimte of zo, want dat is meer stad. Ja. En vind je het dan ook zielig voor de kinderen die daar dan zouden wonen nu? Nee, want als die het daar leuk vinden, die zal het misschien niet beter weten dan dat het daar is. Om eerlijk te zijn, ik heb nooit echt een hechte band met Friesland gehad of zo. Of een groot nationalistisch gevoel richting Friesland. We zitten hier ook echt op de grens met Groningen. Maar ja, dus wat is Friesland voor mij? Ja, het is gewoon waar ik toevallig geboren ben. En het is niet dat ik me... Ja, ik voel me wel Fries. Maar waarom, weet ik niet. Dokkum en Nieuwerzijl heeft wel altijd als mijn thuis gevoeld. Waar ik ook maar woonde. Maar omschrijf eens wat dat thuisgevoel dan is. Ja,
Thuisgevoel is moeilijk te omschrijven, denk ik. Ja? Ik zou niet weten, ja. Ja, ik heb mijn hele leven hier gewoond, dus dan... Dat voelt wel als mijn... Ik zeg ook, ik heb mijn hele leven hier gewoond, terwijl ik in Groningen en Emmen gewoond heb. Maar ik denk dat dat het thuisgevoel is. Dat je iets waar je vandaan komt en naar terug wil. Ook al weet je niet helemaal waarom. Misschien is het met de plek waar je vandaan komt zoals met familie. Je kiest ze niet. Je kunt ze haten of van ze houden. Je kunt ze achterlaten of niet van ze loskomen. Maar je moet het er gewoon mee doen. Omdat ze altijd bij je blijven. En precies zo zal dit vlakke land altijd een beetje bij mij blijven. Niemand om ons te verwelkomen. Nou ja, Oost-West, fout. Thuis is het ook niet alles. Nou. Hey, mam, ben je hier? Hey, kom thuis. Ik was in de shuttlebed, want nou stond er niemand op de kade. Oh. Hey. Zo. Nou. Thuis. Thuis. Thuishaven.